Twee finalisten zijn er al bekend. Maar welke familie komt er nog bij? Is dat misschien de familie Riepma? Hey! Of is dat de familie Akkerman? Hey! Dit is No Do. Ik ben nu onderweg naar het Kazemattenmuseum in Kwameterzoon. En daar is echt van alles te zien hoe de Tweede Wereldoorlog. Tjoch, daar is het museum al. In het museum leren de families in 3 rondes en in een grote finale alles over de Friese geschiedenis. In de eerste ronde spelen de bandje in elkaar in een spannend spul. In de tweede ronde nemen de pakers en de beppers het chin waarop in de kennisquiz. En in ronde 3 bewijzen de ouders wat ze opstutsen hebben. Ik heb dat ding aan het winnen. Maar dat schiet wat. En in de grote finale gaat het allereerst Ik denk, hij geeft versnelling. om teamwork. Demmel, ik. Hoi, daar ben je weer. Jim speelde Joert de hele finale. En waar van Jim gaat het dan terug naar de grote finale in Tresor. Joert speelde het spul in het Kazemattenmuseum. En deze aflevering gaat dus over de Tweede Wereldoorlog. En hij is natuurlijk een beetje schenken op de televisie. Het is de familie Akkerman! Is tevreden, Nota? Ja, wat Ja. Maar ik hoor. En dat is? Goed! Ja. Oh jongen, tinker op! Kom ik daar? Stop de tier! Maar eerst nog maar even, hè? Ja. Zo, ik heb de vorige uitzending wel 3 keer gehad van mezelf door mij om te winnen, dus dat zet ik net bij. Joert speelde het spul in het Kazemattenmuseum. Tijdens deze autorit kom je bij een beeld van de bekendste Friese verzetstridendel. Zijn naam Titus Brandsma. Brandsma kwam eerlijk in verzet tegen de nazi's. En in 1984 werd Brandsma zielig verklaren door de paus. Hij staat wie net hun beste onderdeel, dat is de Tweede Wereldoorlog, dus we hebben maar. En daar mooi wint familie Riepma, Lokweenske. Mammoet, stop, orenkant. Ja, hij had hem. Bij de vorige keer won dus in principe keer wij winnen. Ja. Tijdens deze autorit kom je bij een beeld van de bekendste Friese verzetstridendel. Maatje inbolzert een foto van het beeld van Brandsma en win een no-doel. Succes en ontaast. Zou vermoeden hier weer al haast. Nee, de paken eruit. Pakken. Ja. Als paken er een naast, denk hier. Kom maar, Jelle! Kom op, Heid! Je redden! Ja, doe maar! Ja, Ja, die hek. ja, stop! Welkom hier in het Kazemattenmuseum in Kwameterzoon. Dit plak wie een cruciaal onder het begin van de Tweede Wereldoorlog. Van groot belang in de strijd tegen de Duitsers die het via de Oosterdijk Amsterdam berikken wonen. In de autorit hierheen heb ik je vragen om een foto te maken. Is je hem dat slagen? Ja. Ja? Ja. Nou, laten we even zien naar die foto van de familie Riepma. Nou ja, Denk je net? prima foto, Gerrit. Uitstekend. Is het Jim slagen? Ja, zeker. De familie Akkerman. De foto van de familie Akkerman. En jij, prima foto van Titus Brandsma. En dus voor beide families een no-doekoe. Dankjewel, dames. Aanstaan dus in te zetten in de tweede ronde. 1 augustus 1939 kondigde de Nederlandse regering de algehele mobilisatie aan. Alle militairen en reservesoldaten moeten naar haar kazernes en stellingen toe om haar te rijden op een oorlog. Europa staat dan op het punt in de bron te vliegen. Duitsland en Italië binnen op oorlogspaard. Houden al een paar oorlogen bezet. Maar een echte oorlog is nog net uitbrutsen. Dat zal niet lang meer worden. En elk zet hem schrap. Een paar dagen na de mobilisatie, op 1 september 1939, valt Duitsland Polen binnen. En 2 dagen later verklaren Engeland en Frankrijk de oorlog aan Duitsland. De Tweede Wereldoorlog is begonnen. In de eerste ronde neemt Gerrit het op Chin Jelle. En het gaat om snelheid. En degene die als gauwst klaar is met deze opdracht, wint 10 belangrijke seconden voordeel voor in de finale. Maar ja, we moeten vanzelfs heren wel even weten van waar te beginnen mooi. En dan doen we maar de tos. Waar het heeste getal het, die mooi beginnen. Gerrit, druk maar op de knop. Dat is de 8. En Jelle, do hest de 5. En dat betekent dus Gerrit, do mooi beginnen bij de eerste opdracht. Gerrit, doos is nou voor de ingang van kazemat nummer 6. Dit wie iets de wapen- en de munitieopslag. In deze kazemat lezen verschillende attributen van Nederlandse soldaten nu de oorlog stiert.
Zomaar even achter die in het wachtershokje, daar zit een Nederlandse soldaat. Die had voor die een plunjesek. En in die poeder vies een briefje met gwot, dat stoot zo gauw als mogelijk samelen mast. En als het alles goed heeft, dan list het Sjen on de soldaat en pas dan stopt het de tiert. Maar pas wel op, het is donker in de kazemat, er is een zaklamp bij die, broek die ek. Oh ja. Ik tel al. 3, 2, 1 en start. Ik heb voeder nodig. Alsjeblieft. Frank. Oh, de helm. Dan draagt hij beeld op en een bom, bom, bom. Hele haasjes op mijn deel. Rodding. Hij had de helm al aan. En de briefjes in Gerrit. 2 keer codeboeken. 1 keer een mes. Een violinstap. Een scap. Een fieldfles. Veel fles. Ja, En een gasmasker. oké. Even Sjen. Een fieldfles. Dat is Ian. Ja. Hier mag wat lezen. Ja, hier. Wat is dit? Dit is een, wat is het? Mes. Ja, die staat hier, ja. Ja. En Ik ga er scherpen. Ja, dat is die in de poeder. We moeten meer, hè? Wat nu toch? Schiet niet zo van Schrik niet in. Dat stapt daar niet uit een skietpad of zo. Ik weet niet. Je stapt daar in het schrik niet wezenloos. Die man heeft dus een gasmasker op. Iedereen luidt je nou, want iedereen vindt dat wakker leuk. Nou, ik vind het minder leuk. En dan ben ik hier weer. Er is rondje zee. Ja, dat idee heb ik. Maar Sagrut is dat dus, hè? Die kaasmaat. Ja. Ja. Dan ben ik hier weer. Goed, Sjen. Rustig aan. In elk geval ging die skietpotten, dus daar krijg je ik net on, daar krijg je ik net on herkennen. Oh, wat nu toch? God, ja. Ja. Dat ben de codeboekjes. Bij de kolen. Doe er maar in de poeder. Nou is een hazen weer waarom. God, ja. Daar, jong. Op een kap, op een kap. Nou, wat is dit? 4 dingen maar bij haar. 4. Kolenboekjes en een gasmasker. En daar is het. Ja. Kom maar, wat mis ik dan nog? Fieldfles. Ja. Met een hoesje. Ik snap dat hoe de kern volgens mij zit er een gat in die plunje. Hij mag weer waarom. Hij mag... Oh, jongens. Wat nu toch? Hij hier maar Hier, wel. handbal mee. Veel fles. Veel. Hier met Gerrit helemaal achter de poest. Heeft hem, ja. Nou, heel laat je nog. Bap. Bravo! En stop de tiert, jongens. Stop de tiert. 4 minuten. Nou, laten we gauw zien naar de tiert van Gerrit. Wat is de tiert van Gerrit? 6 minuten en 52. 6:52. Ben je tevreden, mooi? Ja, maar. Kind het rapper? Oh. Ja, het kan altijd rappen. Het kan altijd rapper. Nou, Jelle. 6:52. Dat is dus de te kloppen tiert. Jelle, ik wens je daar een heel soort succes. Ja. Ik tel al. 3, 2, 1 en start. Ja, mag ik je zeggen? Alsjeblieft. Machtig, ja. Ik vind het mooi. Ik ging nooit aan die Hans Riep maar zo wezen. Ik weet net dat een pionierskop is. Een scap. Een gasmasker. Dat is mijn hek nog neer. Fieldfles. Oh, Ja, hij heeft hij heeft de tas. Ik ben het wapen. Ja, dit is dus wapen, dus joker, dus kracht, dit is Ja. dus alles. Dus ik trosziekje, nou, dan vond ik op laatst de scope en de fieldscope.
daar is het. Kop. Het is een veldskop, toch? Ja. Ja, inderdaad. Skop. Dat is 2. Heren. Nee, ik ga dat nooit zien, man. Koordenboeken. Een gasmasker. Een mes. Is hij rapper of nota? Nou, denk het na. Is hij net rapper? Dan ga ik ervoor gaan. Heb je het gasmasker? Ja, dank u wel. Hij scrokt net. Koordenboeken. Ja, en daar, daar ergens. Hier? Oh, dit Mes, goed zo. Mes. En dan zie je er een mes en dat zit mijn touw vast. Oh, Het jongens. zit vast. Het bleek nog eens een clipje. Mensen er hup, erin. Wat die ik. Ik pak het mes, ik dacht ik neem hem samen mee. Dat mocht net. En maar het compleet mooi. Maar tink er maar om, jongens. Tink om mijn vingers, jongen. Heb die wel bij de pad vinden zitten vroeger? Oh, is mooi met jouw vingers is gevallen. Lees die verrekte ding. Ja. Ik wil die koordenboeken zo aan het vinden. Dit is voor verlichting. Boeken. Als er weer in. Heren, ik is direct nog in. Ja, Hij heeft ze. Goed zo. Wat bleek nou? Koers naar beneden. En daar hong het mes. Want daar is in de koordenboekjes. Ik wist net als daar henne koers. Graven. Ja, joh, de spel. Akkoord. Ja, dit is goed. Stop de tier, jongens. Goed zo, Jelle. Tom en ja, die haakt me aan. Ja. Ja, die jongen die... ik heb eerst van die koordenboekjes zacht. De hiem is nog heel mooi. Maar de grote vraag is vanzelfs, bist u rapper als de size 52 van Gerrit? Ik ben benieuwd. Ik hek. Ik ben lieke benieuwd als die. Nou, jury, lid me Jen. Size 52 het Gerrit. Wat het Jelle 550. En daarmee wint Jelle deze eerste ronde. Ze wordt een minuut sneller als Gerrit. Maar volle belangrijke, daarmee win je hem dus de eerste 10 seconden van aanzien van de finale. Maar voordat we terug gaan naar de tweede ronde, krijg je hem nou eerst een rondleiding van Dirk de Vries. En Gerrit, kop erbij, hè? Ja. Ja, maar dan kan je weer vragen hoor. Ja. Zet hem op. De kasematten zijn gebouwd om de Oosterdiek te verdedigen en om die sluizen hier in de gaten te houden. Het zijn stevige kasematten, dus als we naar binnen gaan en dan geven we terug 3 meter beton. De Duitsers die hebben zacht met 80 man hier de Oosterdiek op te komen en de boel hier in handen te nemen. Daar zijn maar 2 of 3 Duitsers bij om het leven komen. Kapitein Boers die stelde eerst in beveling hier. En die joegen dan terug via het spreekbuizensysteem. Dit was alleen dus voor intern gebruik. Extern moesten ze de telefoon gebruiken. In de tweede ronde testen we wat de beide pakers nieuwscorrect opstutsen in het museum. En dat doen we via multiple choice vragen, dus A, B of C. Paker Gerrit, paker Otte, allebei een heel soort succes. En help is dus net Tastien van de familie. Eerste vraag. Troch alles wat er badde in de slag om de Oosterdiek ontstier er een mythe die nog ontlang na de oorlog van Wier verteld werd. Waaruit bestier die mythe? Is dat A, dat er in de mooie dagen van 1940 tientallen Duitse soldaten sneuvelen wien bij de strijd om de Oosterdiek? Of is dat B, dat de Duitsers kwam met zo'n bestookten met gifgas? Of C, het is de mythe dat de Duitsers de Oosterdiek opblazen wonen om zij de stelling kwam met zo'n te dwingen haar oer te jan? A, B of C? Ik zag een A en ik zag een B. En het eerste punt is voor de familie Riepma, want A is het goede antwoord. Volgende vraag. Waarom kregen de wargers die het op Kwam-Wetterzoon wen bij het uitbreken van de oorlog bevel om haar wenning onmiddellijk te verlitten? Is het A, het wien in haatzaak fiscus en men woe haar skippen broeken bij een mogelijke vlecht naar Engeloon? Of B, men woe deze wargers beschermje tegen mogelijk beschittingen? Of C, haar huizen waren opblaast en platbaand omdat ze in de vuurlinie laan? A, B of C? 2 keer een C. Beide goed.
Harrenhuizen waren opblaast omdat ze in de vuurlinie line. Volgende vraag. Waar wie de commandant van de stelling kwam met er zoon? Is het A. Boers, B. Jolles of C. de heer Winkelman? Ik zocht een A en ik zocht nog een A en dat is beide goed, Jer. De heer Boers. Volgende vraag. Wat wie de namen van de kanonneerboot die op 14 mei de Duitse stellingen bij Surg onder vuur nam? Is het A. de Hare Majesteit Abraham Krijnsen of B. de Abraham van der Hulst of C. de Johan Maurits van Nassau? A, B of C? Druk hem maar. Paken Otte. Ik zocht een A en ik zocht een C. En het goede antwoord is Paken Otte. C. De Hare Majesteit Johan Maurits van Nassau. Je twijfelen? Ja, twijfelen. Ja? Ja. En twijfel, ja, wie twijfelt? Ja. Laatste, wie twijfelt het angst? Nee, hè? Hij keert net op mij. Nee. Op 15 mei capituleren Nederland van de Duitsers. Wat wie de wichtigste reden van die capitulatie? A. De Duitsers hier op alle plakken die Nederland een tropbraak realiseren. Of B. Reden van de capitulatie wie dat de Duitsers beloofden in ruil dat het Koningshuis uitwieken mocht naar Engeland. Of C. Het bombardement op Rotterdam en de dreiging om dit ek op oren plakken te dwan. Wie te grut en daarom wie de capitulatie. Ik zocht een C en ik zocht ek een C bij Paken Gerrit. 2 keer een C en dat is goed. Dan zien we de tussenstoon naar het eerste gedeelte. En dan de tussenstoon, en dan zijn ze het al Gerrit. Een liekense stoon, ja. Fjouwer, een liekense stoon. Maar we zijn nog maar op een helte van deze tweede ronde. Ons af hier de multiple choice vragen. Nou gaan we verder met de IPE vragen. En let op, van nu al is ik de no-doekoe in te zetten. Niks meer en niks minder als een puntenverdubbelaar. Per goed antwoord verdien je hem 2 punten. Maar zet je de no-doekoe in, dan pak je gelijk 4 punten. je kan er maar 1 keer inzetten. Vingers onder de knop. En helpen mooi. Wat wie de namen van de verdedigingslinie tussen Surg en Makkum? Ik jer het alarm. Paken Gerrit. Wil je misschien een no-doekoe inzetten? Nee, nog net. Nog net? Nee. Zeker weten? Ja, ja wist je wel. Jawel? Nee, Oelis of net? Ja, doe maar. Ja, maar. Toch? En we zetten hem in. Voor jouw punten. De familie Riepma. Wat? Een stelling hoor. Onstelling. De wonstelling. De wonstelling. Ja, is correct, Jer. 4 punten van de familie Riepma. natuurlijk. Volgende vraag. Wat wie het wichtigste verschil tussen de kazematten in de woonstelling en die op kwam het er zoon? En er is de bommen en granaten. Wil je misschien ek de no-doekoe inzetten? Ja of nee? Ja, doe maar. Wol een no-doekoe. Oké, nou, kom maar met het antwoord. De ene wie van hout maken en de andere is van beton maken. Dan wordt de decowettering en die zakken in. Het is akkoord. Dus ek voor je weer 4 punten erbij. Want dat onbelangrijk, alles weer in likkerse stongen. No-doekoes kunnen we net meer niet zetten. Hokker bijnamen joegen de Duitsers onder Ausludiek. Het luchtalarm. Van de familie Riepma. Dodendam. De Dodendam, de Totendam, is correct. 2 punten van de familie Riepma erbij. Hoe waard in de oorlog het bewijs neemt dat je neder ging om jezelf te vrijwaren van de verplichte arbeidsdienst? Een kanonskot. Vrijwaring. En vrijwaring, dat is fout. Dan kunnen we nog even zien voor 1 punt naar de familie Riepma. Ik ben het. Nee? Gin? Gokken nog? Auswijs, dat is een gokje. Ja. En dat is een goede gok. Punt. Nog 1 punt naar de familie Riepma. Wat zei je zo? Bam! Bam, natuurlijk. En dat brengt ons dan bij de einduitslag van deze tweede ronde. Even zien naar de punten van de familie Akkerman. Zo'n 8 punten van de familie Akkerman. Maar de familie Riepma, die had er... Olve. En Jim winnen daarmee deze tweede ronde. En pak je hem dus ook weer die seconde Fadil in de finale. Want de tussenstand naar 2 rondes is dan... Nou, 10. Nou, dat is niet slecht. Nee. In de tweede ronde neemt Albedina het op tegen Marco. En het is in deze ronde nou zaak om zo volle mogelijk goede antwoorden te fotograferen met een tablet. En het gaat dus om de meeste goede antwoorden. En degene met de meeste goede antwoorden wint deze ronde. En daarmee werd 10 belangrijke seconden Fadil voor in de finale. 3, 2, 1 en start. Bij de bouw is oer alles heel goed nooitocht. De dikke dwarren van Stiel ben daar een voorbeeld van. Als de dwarren in noodsituaties blokkeerd werden, moesten de soldaten toch uit de bunkers komen kunnen. En daarom is het mogelijk om de dwarren op 3 plakken te iepenjen. Bewijs dit met een foto van zo'n 3 dielige door. Gauw, man. Even onderhouden. De volgende, man. Gas.
Gas is net echt heel geschikt hè, voor dit museum. Als de soldaten meerdere dagen in de bunkers bleven moesten, toch beschittings, dan moesten ze toch genoeg wetter en niet nee. Bewijs mij een foto hoe de soldaten om wetter kwamen. Je komt van boven naar de keuken net? Ja, de keuken, ja. Nou, hier in dat donker is best helemaal precies rest. Dat is wel een beetje een gokje. Ja, zo. Die wetterpomp. Die wetterpomp hier links? Maar net een goeie. Oh, ik geef maar terug. Hij is wel goed, je. Pomp, hè, mijn pomp. De 224 soldaten van Kwaamweterzoon moesten goed eten om waakzaam te blijven. Bewijs mij een foto waarop de koks het eten klaarmaken. Dit is mooi in de keuken. Dat wist je toch al. Ja. En wat erin gaat, dat moet er echt weer uit. Bewijs mij een foto dat ik de grutte watskip dien waard in de bunker. Weet ik. Lekker bezig, Hoyt. Het liedje rustig. Nou, ik kan wel ontvlammen. Ik denk dat dat onderschatting is. Kun je dat ding uitvinden? Rustig, hoor. Oh, nee, dat is... Nee. Ja? Oké. Spoepen. Kijk, er zit geen wutspaans bij. Hoor Jelle? Nee. Oké. Oké, volgende. Bewijs mij foto's hoeveel slepkamers er in deze bunker onwijs binnen. Dit is alleen je man. Nee, dat ben je sliepkamers toch? Maar ben je er niet staan? Onderofficierenvertrek 6. Ja. Daar, fjouwer, hier. Mijn volgende opdracht. Nee. Volgende. Ja, wie had ik zo volle mogelijk, maar je nog maar in. Ja. Kazemat Fjouwer wie het van het hele complex. Van hieruit joeg kapitein Boers zien bevelen. De telefoon en de centralist waren beroept om met de orenkazematten te communiceren. Intern broekte kapitein Boers een oorcommunicatie-instrument. Ja. Wie is dit? Maar een foto. Die is daar net. Waarvoor? Sorry. Ja. Ja? Telegraaf, hè? Maar... Dat filmpje heb ik me voor de helft jet, een keer maar een minuut. Ik sprint erin en ik weet waar het ding is. Ik neem hem op een foto en show het goed is. Telefoon? Het wordt nou spannend, jongens. Het je hem? Het Ja. je hem? Ja? Stop de tiert, jongens. Stop de tiert. Stop. Zo. Nou, dat is spannend. Hij is Ja. het spannend maken, ja? Litte we gauw zien, waar de derde ronde woen het. Is dat Marco of is het misschien toch Albertina? De familie Akkerman. Hoeveel punten had je hem? Zo'n punten. Zo'n van 8. Is dat genoeg? Zo'n van de 8, zei Sto. Dat is een aardige score. Dit is een aardige score. Maar, Marco, hoeveel punten heeft Sto? Gist Sto hoe die zo'n hinnen of net? Nee, toch net? En dan de tussenstand. Na 3 rondes, dat budget 20 seconden van de familie Akkerman en 10 van de familie Riepma. En dat betekent dus dat Jim richting de finale de 10 seconden langer moet waaien om de finale te winnen. Dat gaat best genoeg. Je kunt thuis ook mij van, onnodoe, beantwoord je dan de volgende vraag. Hoe neemden de soldaten van de wonstelling haar een simpele bunkers waar ze net echt veilig wieren? Mail je antwoord naar nodoe@omroepfriesland.nl en win een goodiepakket. Maar het wordt nog om 10 mei in 1940 voordat de Duitse soldaten Nederland binnenvallen. Een belangrijk strategisch punt is de stelling bij Kwaamweterzoon aan het begin van de afsluiting. Op Pinkstersnij, 12 mei, komen de Duitsers aan de kop van de afsluiting te staan. Ze bezieken de dik op te komen, maar het Nederlandse leger had een goed opsteld in de kazematten en werd verschillende aanvallen aan te slaan. Maar op 15 mei jouwt Nederland in oer en moeten de soldaten de kazematten verlitten. De Duitsers marcheren nou vrij uit Usloni. De bezetting begint. Komt nou aan op teamwork en communicatie. En de familie die het gauwste kleren is bij deze finale opdracht, wint deze oorlevering en stapt dan als laatste familie in de grote finale van Nijwieken. Maar let op, alle 14 seconden in de vakende rondes worden pas naar Aurin verrekkenen. In Friesland wie tijdens de oorlog een actief verzet. En eind zit het verzet nou ook weer centraal in deze finale. Want, Marco, wat is nou correct de bedoeling? Hark je aan zijn goed naar de uitsturing die je krijgt van Radio Oranje vanuit Londen. Breng dan het badskip die je krijgt oer naar Pake Gerrit die het boeten zit op een kazemat. Doe dat via het whiteboard, letter voor letter. En let op, scroll heel erg duidelijk. En Pake Gerrit kan het in de gaten horen met een verrekijker.
Van Paken Gerrit krijgt dan een luchtsign weer waarom, een bepaalde kleur. Zoek dan in dit codeboek welke coördinaten daarbij hebben en stuur dan Gerrit junior naar een bepaalde locatie toe. Oké. Snap je het? Ja. Oké, jongens, een heel soort succes. 3, 2, 1 en start. Landgenoten, hier Radio Oranje, de stem van strijdend Nederland. Met de volgende boodschap. De melk is over. Ik herhaal, de melk is over. Mr. Batskip? Ja. Breng het naar Boetenta via het whiteboard. Wel, en ik moest aan het whiteboard draven. Oh, steek mij wel. Ja. Ik zit er niks van. Wie zegt al dat de verrekijker trilde in mijn hand, zag. Dan wordt het beeld wat onscherp. Ja, ja, deed mee. Hij had nou D mee. Ja, deed klon, ja. Ja. Hij maakt er één heel lang wit van. De melk, en ik heb al vreemde woorden, het had een witworm moest. Demeklom. De melk loopt. Demekloof. Ja. Zo schrook me terug. Dat ik geen zin om op de night te doen, want hij heb je dan net. God, nee hoor. Ik kan er niks van zijn, joh. Demeklom. De melkmotor. Ik denk het codeboekje, je hebt een hekel met klik hier. Ja, de melk kookt over. Red. Op zich nou is het moeilijk. Red het deze? Dat is green, hè? Dat is blauw, dat zag ik hier wel. Ja, Paken Gerrit. Nou, even zien, de kleur. Had de kleur, Sjoen? Het is red. Rit. Zoek in het boekje, Gerrit, wapentrapping D3. Oh, ik snap het al. Ja, snap je het? Mooi zo. Mooi trappen, jong. Ben je het fietsen? Dat betekent gas. Als er hier eens fietsen kan bestoord. Ja, dat betekent toch, gas. Dan doen we er wat EPO bij in. Ik denk dat je versnelling. Maak het dus zit op die voeten, strapie. Oh, dat is die laatste bank. Daar hangt zo'n shield, hangt zo'n wapending. Daar zie je wat in. Jos, wat hing je? Pak het erop. Ja, en stop de tiert. Stop de tiert, jongens. Ja, deze kleine knap binnen. Ja. Weet ik toch. Ja. Ik tel al. 3, 2, 1 en start. Landgenoten, hier Radio Oranje, de stem van strijdend Nederland. Met de volgende boodschap. De melk is over. Ik herhaal, de melk is over. Nou, Nee, ik net jaren. net Jerry? Stotteren. Hij stotterde, ja. Ja. Maar is er niks Nee, nog moois in? nee. Nee? De melk is over. De melk is over? Ja, ik doe net De jaren. melk is over. En dat hier dus wijs maakt de melk kookt over, maar ik maak ervan de melk is over. Goed duidelijk schreeuwen. Kind, Paken, altijd dit lezen. Dat is een E. En als ik dan de letter hier, dan die ik de verrekijker omheen. Oh, dit is een hele vreemde M. M. Ja, maar hij shot het wel. Plezier staat voorop. Nee. Ja, een beetje jellen. Nee, Maar we nee. moeten wel winnen. Een L. Maar net ten koste van alles. Ja, zeker wel. Ja, hè? Ja. Zo is er in de informatie. Ja. Oh. Lijkt er nog wel. Een soort van arendsoog, Paken altijd. Ik vond mezelf heel toek, want ik die net alle letters uitwissen. Nee. Maar dan broekte ik weer een stuk. Ja, Ik denk van dat zeg ik Ja, wel. ik denk dat scheelt me en fijn en we schreeuwen. Ja. De melk. Hij denkt dat het I een wit is. Een I. Ik ging er dus vanuit. Ik dacht, het zal een Fries wut wezen. Demmel. Ik. Maar dan dem. Ik geef een dem en weet ik van wat. De melk is over. De melk is over. De melk kookt over. Dat is rood. We gaan erin. Jere? Reed.
Bij die code moest ik naar binnen en daar lag een boekje voor mij en daar moest ik code reed en daaronder stond een coördinaat. En dat moest ik terug aan jellen. Wapendropping D3. Wat is hem? Wapendropping D3. Maat ik voor deze kant uit? Nou ja, daar is een kaart in de hoorn. Maar als een kaart hebben op die kaartje jellen. Ja, D3, dat weet ik wel. D3. Maar ik weet niet dat ik bij de goeie ben. Nee, dan mag je een boordje in. Ja, hier stond een wit lek en een wit lekker. Doe maar. De kast. Stop de tiert. Goed zo, jongen. Stop de tiert. Toppertje. Dit houden we vrij rad in. Ik heb hier echt een goed gevoel hoor. Ja. Dan sluit ik me daarbij, jongens. Waar van deze 2 families zullen we takkenwieken weer waarom in de grote finale van No Do in Tresor? Is dat de familie Riepma of is dat toch misschien de familie Akkerman? Nou jongens, ik ben benijd. Let me zien, de tiert van de familie Riepma. De finale tiert van de familie Riepma. 6:33. Daar je dus 10 seconden van haar, die je woen hebt in de vak in de rondes. De 6:23 is de tiert die je hem deel zetten. Nou, ben je hem rapper? Ben je hem rapper? 6:23, 6:38, geen 20. Oh, hoe is het mogelijk? 6:18. En de familie Akkerman, die zongen dus waarom in de grote finale takkenwieken in Tresor. De grote finale van No Do. Takkem sneun dus. Ik zou zeggen ontan. No doei. Trots op je familie. Oh, die baalt er altijd van, hoor. Ja, wij zijn hartstikke gelukkig. Ja, wist het juist net dat wij het uitstralen. Nee. Nee? Nee. Oh. Ja. Ja. Dus. 2 ronden meer woen hier dan hier wijnmoed. Ja. Nou, heel eerlijk, maar ja, hoogmoed mij net gauw, hè. Maar begin de verwachting wel een beetje. Nou, nee, dat is net leuk, hè? Op naar de finale. Ja. Maar hij werkt sneller met mijn tiert, hè? Nee.